Het is vreed, 13 juni, de dag dat het na 4 jaar tijd is voor revanche. Goeie bal, Robben, op weg naar, Arjen Robben. Oh! Op Skielge, de opening is van Oerol. En ook de Special Olympics Joen losgaan in Heerenveen en in Bient. Goeien en welkom bij Bient. Deze week hebben we alle dagen omtekenen voor heute dag. En snij, dan is het 4, maar net elke niet een 4 tussen dag. Kapitein Nolke zit bij Gelieks in Afghanistan. Hij is op missie. Normaal gesproken ben je dan natuurlijk liefst bij je dierbaar. En het feit dat dat nu niet mogelijk is, maakt natuurlijk zo'n dag wel extra, geeft een bepaalde lading aan zo'n dag. Wielst in Brazilië het WK voetbal uiteenzet is, maakt het Heerenveen hem klaar voor haar eigen sportevenement, de Special Olympics. De Olympische vlam had een tocht terug de provincie maken en is nu aangekomen bij het Abelense Stadion. Assen is daar de officiële openingsceremonie en alle 2000 atleten zijn daar dan aanwezig. Aan tafel Age Veldboom en Gerard Bos. Welkom heren. Om met uiteen te zetten Age, want ook bist echt belutsen bij de Special Olympics. Ja, het is maar een heel iets onderdeel. Maar toch. Maar snijdt de media maak op het stadeiland, want daar is ik een clinic, een demo en mijn scootjes hielden en dan geef ik maar deze doelgroep mij aan boord. Ja, want hoe groot is dit evenement nou eigenlijk? Ja, het is eigenlijk wel heel grut opzetten, want er zijn een soort deelnemers en op meerdere plekken in Friesland. Daar is net alleen nog het Abelense neemster, maar ik in Snits en bij het paardensportcentrum en bij de tennisbaan. Maar ik snijd de media op het de zielwedstrijden op het Snitse Markt. Ja. En is het belangrijk, Visto, dat dit evenement hier houden wordt? Ja, absoluut. Dit is zo'n belangrijke doelgroep. Wat is de importantie? Nou ja, er binnen onze maatschappij natuurlijk een soort mensen die het correct net mij komen kennen. Wat wij daar nemen is een verstandelijke behandeling, of mij wordt ook een lichamelijke handicap, maar het is nou maar de verstandelijke behandeling. En dat die toch mij doggen en dat die voor vol ontsjoen worden. En de juni daar de opening en zij staan daar in dat stadion en er is muziek en er zijn militairen die hadden het voor hun organiseren. En zij zijn Olympische deelnemer. Ja. Absoluut. Ja, dan staan ze natuurlijk vol in de skiwerpers. Ja. En dat is mooi natuurlijk. En ook al is die rol dan misschien maar iets, zoals het zelf zei, maar doet ze daar benaderen, toen is er gewoon gelijk iets van, ja, wat viel dus van, ja, ik wil hier gewoon graag om mijn werk. Nee, dat wil ik heel graag om mijn werk. Het is mijn vak geweest. Ik ben gymnastiekleraar in het speciaal onderwijs. En we zijn er van huis uit mij opgegroeid. Ik hier een zusje wat syndroom van Down hier. En ja, als wij thuis mij op het pony rijden, zij zit ik op een pony. Dat we altijd gewoon mij doen. Wat ze koer, die is mij. Ja, nou, tol van Frieske sporters hebben we natuurlijk de oude man, hij ze bot traint onder mijn begeleiding van de trainers. Waar we even een liedje compilatie ervan maken. Dit binnen us fjouwerhelm. Alice, die wat holpen troch Lutje Kobi. Aaltje kreeg stiepen van Barbara de Loor. Jeffrey kreeg een coaching van Foppe de Haan. Dus Jacob begeleiden waar troch Jan Postuma. Alice gaat aans voor een korfbalmedaille. Aaltje gaat voor zwemsucces. Jeffrey gaat voor de goals en Jacob gaat voor goud bij het ziel. Maar we dienen meer dan sporten. Aaltje liet bij Geliekje en werd ze werket. Jeffrey liet Foppe zien hoe je vakken vullen matten. Ze holpen bij Jilty samelen en Foppe coachen ze naar de oerwinning. Nou, wat hebben we nou? Winnen! Winnen, oké. Lawaai genomen. Jan en Jacob gongen een onderslag bij de textielverwerking. Lutz joeg Alice een roenleiding in de Tweede Kamer. Ja, die had nog één keer voor. Oh jee, nou ga je me helemaal te kakken zetten. Hey! Nou winnen ze er klaar voor. De Special Olympics in Snits en op het Heerenveen. Naar de goal, Jeff, naar de goal, naar de goal, naar de goal. Oh, Jeffrey, goeie bal, Jeffrey. Andere kant op, Jeff. Oeh. Dat is een beetje die tweede coach hoort, hè? Ja, maar Bob is mijn coach, zeg. Ja. Laten we dat niet vergeten, hè? Maar ik kan je nog wel wat tips geven. Ja. Hoi. Hoi, Alice. Herman. Hey, topper. Hoi.
Al je talent, toch? Ja. Als we nog wat meer rust in het kopje hebben, dan worden ze Olympisch kampioen. Dan worden we Olympisch kampioen. Daar gaan we voor, toch? Want daar hebben we het voor. We hebben een hutte train voor degene, dus dan worden we kampioen. Super! Hey. Dames, we gaan zo oefenen voor de Special Olympics. Niet iedereen doet mee, maar we kunnen wel allemaal mee oefenen. En dan ga ik jullie tijden vandaag even opnemen, hoe snel jullie kunnen zwemmen. Gaat het goed, hè? Ja, dus... Ik had ook een goed schot. Wie? Ik. Ja, dat was geweldig, jongen. Vertel, dat was goal, hè? Afmaken. Een valk, ja, dat is samen om in de wien. En ja, dit gaat vol langzamer. Herstel ik nog een shieldscript? Nou, ik zal straks zien dat boordje van mijn huid, wat mijn huid dan gerestaureerd heeft. Okay. Dat is een lietse beheer. Oké. Zielig is voor Els niet hetzelfde. Altijd nog een lietsboordje is en een grittenboord. Maar hij zegt ik rustig blijven. En ik denk dat Jacob dat wel is. Wat maak je hier in Den Haag? Korfballen. Ja, oké. Maar waarom? Om Special Olympics te promoten. Ja. Gefeliciteerd en succes bij de Special. En Jeffrey, hard werken, hè? Ja. Als je ook een beetje met je lui, hè? Ja, weet ik. Ja. Hard werken, hè? Natuurlijk. Doe je het best, Jacob? Ja, het gaat niet. Ja, maar wel. Kijk, zo heb ik het geleerd. Maar... Ja, het was er niet doorheen, maar je komt wel in de buurt. Oh, dat is best goed voor de eerste keer. Welk nummer komt er op het shirt van Jeffrey? Nou, ik hoop nummer 9. Dat is altijd een mooi nummer. Waar binnen de bekende noemen Jochens? Van Nistelrooy, Bergkamp vroeger volgens mij. No, Klaas-Jan Huttelaar. De benette mensen. Nawijzen! Techniek ziet er wel goed uit, hè? Ja. We worden kampioen! We worden kampioen! We worden kampioen! Ja, het team van Lutz Jacobi. Gerard, ja, de Special Olympics hier op het Jereveen en eigenlijk in deze hele provincie, want het is net alleen op het Jereveen en in Snits. Is dat nou echt Friesland promotie? Ja, ik denk het wel, want ik bedoel, Friesland staat toch voor de rest van het land bekend als een provincie van topsport. Hè, met turnen, met het reetrijden, met 2 eredivisieclubs in het voetbal. Maar ik bedoel, Friesen, dat is ik meer van de breedte sport. Nou, dat kunnen we op deze manier ook zien laten, dat we op oren van sportgebied ons best doen. En ik denk nog een tweede reden waarom het wel een mooie promotie is voor Friesland. We hebben er de goede meesting voor. No? Zoals in het film al, zulke meesting als Foppe de Haan. Ja, ik met je Foppe Foundation, die ben goudwerk voor dat soort zaken. Lutz Jacobi, hartstikke normale, lekkere, typische Friesen. Geen sterrenallures, veel zijn hartstikke grateful, lekker. Maar zien al, past wel bij de mentaliteit zo'n evenement. Ja. Maar zien al een leuke tijd met elkaar. Ja, maar er is natuurlijk van alles te gebeuren. We gaan even het programma erbij pakken, jongens. En dan kunnen we even zien wat er al hier te redden is. De Special Olympics van 2014 in Friesland. 2000 sporters uit het hele land. 3 dagen in de spier. Maar meer dan 16 sporten. Centraal in Sportstad Jereveen. Omtinken van onder andere badminton, gymnastiek, judo, tafeltennis en zwemmen. Op Sportpark Quatterwoord. Daar wordt vanzelfs voetballen. Dan heb ik nog het bowlingcentrum Jereveen. Daar wordt er strijden om de kegels. En rondom het starteiland bij Snits, daar wordt vanzelfs ziels, maar ook nog zwommen in het Iepenwetter. En op Sportpark Schuttersveld in Snits, dat is het plak van tennis, hinsterrieden, atletiek, honkbal, kworbal, skileriën en hutfietsen. En Agen, is er één onderwerp van Stooshuis van ja, daar zorg ik echt naar uit. Ik bedoel, Joen is leuk, Azen, Nederland, Spanje, maar dat valt eigenlijk in het neer bij dit evenement. Nou ja, persoonlijk dan hoor ik natuurlijk wel van de snijtermeetje en het zielgebeuren op het stadeiland, rondom het stadeiland en het Snekemar. Maar ik in Snits bij het hinderrieden en dat skileriën, dat ben ik een prachtige locatie. En het aandacht gaat meestal naar het voetballen en vooral nou met het WK. Maar het mooie met deze doelgroep, het is zo breed inzetbaar, zeg maar. Ja, het is nou voor de eerste keer, jongens. Maar dat eigenlijk een vervolg krijgen, vind je? Nou, waarom niet? Ik denk dat het alleen maar goed is. Ik zou denken, nooit genoeg onder de aandacht komen. Nou, ik bedoel, het is belangrijk. Meestal wordt nog wel eens vergeten, want het gaat vaak over
de grote sporten, topsport enzovoort. En of je eigen breedte sport, zeg maar, amateursport, die je door. Maar ja, dit is toch een groep mensen die ik hun best doet en die ik omting verzinnen. Dus dit soort dingen is alleen maar goed om het dicht bij de mensen te brengen, een stukje bewustwording. Ja. Ik hoorde van de morgen nog iets moois en die zei, het vuur moet blijven branden. Ja. En daar bedoelde zij mij, de vlam die wordt nou naar Heerenveen gebracht en aasten dit weekend voorbij, maar dan moet dat vuur van metrogien. Ja. Want iedereen die krijgt een stimulans en die heeft het versioen, dit het meemaken. En net alleen nog de deelnemers, al die begeleiders eromheen. Van dit weer prachtig, dit weer mooi. Je kan wel oren wieken, wat de komende jaren nog wel maar verder. Ja, als het een vervolg krijgt, alleen nog dan is echt de Special Olympics, dan ben ze echt slagen. Nou trouwens, aanstaan zullen we nog even live kijken naar het Abelense stadion. En wil je trouwens de hele ceremonie zien, dan kan dat via ons internetstream omroeplive.nl. Met onder andere optredens van Danny de Munk, Lange Frans, Siep Advendo en Ten Damme, dacht ik nog. Takkum Snijn, heel wat oors nou. Dan is het Heiterdag. Een heel soort band die hebben op squallen vanzelfs wat makken voor haar en Heid. En ik hoop, mijn eigen band, ik trouwens, ik ben er eigenlijk wel wist van. Maar kapitein Nolke van de Vleembaas uit Ljouwert krijgt Snijn heel doneerd. Hij is maatschappelijk werker bij Defensie en zit nu in Afghanistan. Kapitein Nolke zelfs kan op zijn beurt net zijn eigenheid een beziet te brengen. We zochten contact met hem in Afghanistan. Wat ik meest mis van thuis, ja, ik mis natuurlijk verjaardagen, ik mis natuurlijk de gezelligheid van mijn gezin. Het afdansen van mijn dochter heb ik gemist, de kampioenswedstrijd van mijn zoon. Dus dat zijn wel dingen die je mist en waar je natuurlijk graag bij aanwezig zou willen zijn. Zond maart dit jaar is kapitein Nolke op uitzending in Afghanistan. Hij begeleid oren militairen dit drega omdat ze begeleid thuis missen. Hij zelfs mist zijn gezin ook, maar de kapitein is op een speciale missie. Ja, goed, het is ook een keuze die je als militair maakt. Als je militair wordt, weet je dat je natuurlijk ook ingezet kan worden in het buitenland. Maar ook omdat, het hoort er ook bij. Ik vind het ook leuk om te doen. Ik draag op mijn manier ook een steentje bij aan het welzijn van militairen, ook hier. Zoals ik in de situatie zit en dingen mis, zullen de collega's om me heen natuurlijk hetzelfde ervaren. En daar probeer je natuurlijk ook in te ondersteunen. Daar houdt natuurlijk ook wel een vergoeding uit. Heiterdag is belangrijk voor militairen op uitzending. Nevens Nolke moet de militairen de komende snijn wel omdenken aan Jan. Normaal gesproken ben je natuurlijk liefst bij je dierbaren. En het feit dat dat nu niet mogelijk is, maakt natuurlijk zo'n dag wel extra geeft een bepaalde lading aan zo'n dag. En dan is het gemis, het ontbreken in je thuis, maakt het wel een beetje wat groter. En dan zie je dat we elkaar daar ook wat meer in nodig hebben om te ondersteunen. En ook om aandacht aan te schenken. Want je moet dat niet aan je voorbij laten gaan. Kapitein Nolke zit nog in september in Afghanistan. En als het zo lang voortbist, is Heiterdag extra belangrijk. Je hebt gewoon in een uitzending heb je bepaalde momenten nodig waar je ook naartoe leeft. En dat helpt je ook op zo'n uitzending een beetje, misschien een beetje gek, stukjes op te delen. Dat je weer een stukje hebt gepakt, dat je weer een stukje dichter bij huis bent. En zo is vader er onder andere in van. Zo hebben we natuurlijk ook Moederdag hier gehad, waar je ook niet bij aanwezig bent geweest. En dat is net zo belangrijk geweest, dat je wel contact ook hebt op die dag met je thuis, met je moeder, met je vrouw. Om toch je waardering naar elkaar ook uit te spreken. Want het is ook niet niks dat de wereld thuis ook doordraait zonder jouw aanwezigheid. In de meeste gevallen gaat het ook gelukkig goed. Een Heiterdag liek als thuis zal het in Afghanistan net worden. Maar waar weet wat er snel nog komt? Ik hoop natuurlijk dat ik natuurlijk ook wat via de post binnen krijg. Want dat is natuurlijk naast het internet en de telefonie is, krijgen de post natuurlijk een hele fijne zaak. En zie je dat mensen daar ook heel erg blij van worden wanneer ze echt iets concreets in handen kunnen hebben wat van thuis komt. Dus ik hoop in die zin ook wel iets te krijgen. Ik zal helaas geen ontbijt op bed krijgen dit jaar. En dan had kapitein Nolke zelfs ook nog een heid. Die zullen dit hier ook zonder moasbrochje op bed dwaalmatten. Ja. Met vader zit mijn vader helaas in het buitenland. Die is op vakantie. Dus die zal ik proberen te bellen. Het lastige is dat we net vanuit de telefonie wat lastig naar buitenland kunnen bellen. Dus ik zal zeker hem aan hem denken. En ook een kaart sturen vanuit hier van dat ik toch bij hem stil heb gestaan. En als we terug zijn, dan pakken we dat zeker weer op. En dan zijn we er weer van, wat mij betreft. Ja, de Riege oer Heiterdag. Krijg je nou trouwens cadeautjes bij Heiterdag? Of maasbrochtje op bed, Agen? Ik denk het net. Nee. Oké. Na je weekend trouwens, dan sjoggen we in de Riege alvast vooruit naar het Scootsie-ziel.
En dat zielde hij goed van, denk ik. We weten het alle jaar nog heel erg goed. En elke keer had ik de wennen zocht door het Westzeer. Fabregas. Is dit geen buitenspel? Dan is het voorbij. Als dit geen buitenspel is het voorbij. Iniesta. Maar het is nou tijd voor revanche met de haatletter R. Joen om 9 uur staan Nederland en Spanje. Tjenoemekoor van de eerste wedstrijd op het wereldkampioenschap in Brazilië. En stadig gewoon kleurt is provincie weer een beetje oranje. Gerard, kiest er trouwens wel een beetje goed naar Sjen? Nee, nou, ik weet nog dat wij toen, dat Jen en jou het zeiden, want wij moesten op sportredactie die kranten van Menje Meidje. En wij dachten bij uzelf, dat is mooi, want dan hebben we eens een leuk feestje en dan kunnen we al je vrolijke verhalen in de kranten zetten. Maakt niks uit dat het nachtwerk is. Maar ja, dat weer toen wel het moment dat je denkt, dan mag ik nog aan het werk. Dan word je eigenlijk onder een tekkenkroep op bed. Maar ja, goed. Maar is het vlies al een beetje verwerken? Jawel. Dat wel? Ja, het zou de Duitsers zeggen, we winnen fietsen wereldmeester. Dan is het tweede plak nog een prijs. Maar ja, goed. Ja, precies. Zo, en ik ga die 21 net meemaken. Dus we gingen net zo'n trauma dan, deze generatie van mij. En je verneemt trouwens dat de provincie stadig gewoon, ja, de kleur oranje komt stadig meer voor, hè? Verneemt je dat ook, Agen? Ah, je zocht het wel om je heen, maar ja, eerlijk zijn, ik doe het net om mij. Nee, echt nee. De gekte eromheen, dat is om mij net besteed. Nee. Maar en Do, is het wel nee, zo in hier? Nee, ja precies. Ja, ik hoef nooit een spuitbus te geven. Nee, ik ben altijd, in oranje stem. Het is al oranje. Ja, precies. Maar ik vind het wel minder dan oranje. Dat is toch de deceptie van Twailin, denk ik. Ja, zullen we het te krijgen, hè? Het is dan, het is typisch Nederlands. Hè? En wij onderscheiden dus nog wel zo'n Nederlanders als Friesen, maar dan ben wij eigenlijk hetzelfde van, het wordt toch niks. Maar als het dan in je keer begint, als je nou winnen, dan rennen we al je bij de Polonaise. Dat ben we dan ook al heel Even wat oors, want wie is er een keer bij als, aan het werk, als journalist bij het Europese kampioenschap in 2008. Een EK, wel minder goed als het WK, maar goed, een groot toernooi. Ja. En daar heeft een accreditatie gekregen. En een accreditatie, die krijg je net zomaar. Wat voor smoes hier stoppen toch? Want dat die helemaal. Je vriezen nog mooi om dat EK. Nee, wij kwamen daar en toen waren er collega's van Orenkranten en VI en dat soort dingen, Telegraaf, die zijn van wat daar stel je. Ja, want daar stellen ze voor, ik ben Gerard van het Fries Dagblad. Ja, precies. In de categorie is Arjen Robben Fries dan. Ja. En Van Basten weer toen bondscoach, maar die hier toen nog niks meer aan de dus. Maar wij hingen toen hier daarvoor dat EK onder 21 of WK onder 21, weet ik niet eens meer, maar met Foppe de Haan en die man toen. Daar wien wij ook als Friese media. Toen zijn een collega van mij en ik van, laten we eens gewoon accrediteren, no? Voor het EK en zo wat ik gebeurt. En dat showen we wel? Nou ja, toen kreeg ik een accreditatie. En toen zei de chef, dan gisteren ik maar heen. Dan op zich naar wat leuke Friese verhaal. En die binden dan ik, no? Weet je, zijn muziekje. Ja? Wat wie het leukste Friese verhaal? Was het ook daar dat wie een fjouwe man uit Burgum. En die wien daar in limousine heen rijden, in Cadillac. Om centen op te halen voor het goede doel, voor Kika. En die woont 10.000 euro binnen helden. Die gingen 2 dagen al 8.000 euro of zo. En die wien daar in Bern, hier ik me afpraat. En die Zwitsers, jongen, die vonden het fantastisch, no? Sabisa, die Zwitsers, dat ben dan toch meestal weer van, wij denken van die doen nooit ergens om mij en ben al hartstikke nuchter. Maar die vond ik geweldig, jongen, al die oranje gekte daar en die vond dat ik mooi. En die man met Jilt binnen, ik heb ze juist het val naar hem googlen. Ik denk, misschien ze nog een keer iets doen. Ja. Maar ik kon er niks over vinden. Is dat trouwens no werk accreditatie of no net? Nee, want in principe hebben we er niks te zien. Nou ja, dat zou ik zeggen. Want er zijn nou een heel soort spelers van het Nederlands elftal, die hebben wel degelijk een link met Friesland. Ja, oké. Ja. Zullen we even een bijzondere link. Een bijzondere link. Ja. Een soort spelers van Oranje hebben een link met Friesland. Zo scoorde Klaas-Jan Huntelaar maar liefst 33 keer voor Sportclub Jereveen. En ook Daryl Janmaat had bij Jereveen voetballen. Al joeg trainer Ron Jans doe vaak de vakkar aan Gerry Koning. Arjen Robben komt van Bedum, maar ja, dat leidt uiteindelijk maar 30 kilometer van de Friese grens af. En zoals je in achternamen lezen de roots van Jorginho Wijnaldum toch echt in Friesland. De beppe van Robin van Persie had trouwens in Kolmensweg wennen. En de liedse van Persie had in zijn jeugdjaren nog in de zonbak watten met Omroep Friesland verslagjouwer Harm Wijstra. Ron Vlaar, Paul Verhaag, Michel Vorm, Tim Krul en Klaas-Jan Huntelaar waren met Foppe de Haan Europees kampioen met Jong Oranje. Jermaine Lens voel op het allerlaatste moment hij had dan ook een hekel aan Friesland. En dat wil zijn achternamen maar 3 letters verwijderen is van de achternamen van de beste Friese voetballer eer. Jonathan de Guzman is vierde familie van Javier Guzman. De cabaretier speelt op 22 januari in de Lawaai in Drachten. De achternicht van de centrale verdediger Joël Veldman werd het in Friendship, naast presentator Roelof Lausma. De huid van Nigel de Jong jit Jerry de Jong en hij speelde in de jaren 80 2 seizoenen van Sportclub Jereveen.
Wesley Snijder gaat mij Jolante. En zij speelt weer de haartrol in de nieuwste film van de Friese regisseur Steven de Jong. En Louis van Gaal? Nee, Louis van Gaal had geen enkele link met Friesland. En dat vinden we helemaal net slim. Ja, Age, want Doop is net echt een voetballer, hè? Nee, toch? Nee. Is dat eerlijk mooi bewezen? Nee, echt. Ik heb Sios een heel soort les van foppenhand, maar het me net bijbrengen. Nee. Maar toch, zit je Jong Wolsjen dan naar de wedstrijd? Ja, absoluut. Ja, dat wel. Natuurlijk wel. Net in die oranje hoers, maar gewoon nee, maar wel een petje op? Interesseert, ja. Wel een petje op? Nee joh, ga nou op. Doe dan. Ja, wij zullen maar wat vrienden even hier in de stad even zien. En dan gedraag ik mij heel netjes. Ja. Maar als ik een journalist ben, dan zit je wel wat beleefder op de tribune. Denkt men, maar dat weet ik net zo in Zwitserland. Ik zeg ze wel meer. Echt weer? Collega's journalisten en wij zijn dan al net chauvinistisch. Nou, ik zeg zo springen bij de doelpunten toen ze in Italië bij weer dat. Ja, het is trouwens nou, dat weten we natuurlijk, het is in Brazilië. Is het nou echt nog een beetje, dat het toch een beetje specialer is eigenlijk? Dat het in Brazilië is, 4 voet. Het is een echt voetballoon natuurlijk. Nou, maar boeten dat, ik weet niet ongeveer wat het kosten heeft. Die cijfers die staan in de krant en dus just wat er gebeurt. Miljarden. En dan in een land waar een licentie verder nog zoveel jaar is. Dus ja, dat jouwt ik sociale onrust. En dat ben dingen waar ik me best wel eens serieus zorgen om maak. Van je hoeft je net alle ellende in de wereld onder te trekken. Maar hier gebeurt wel wat. Maar want het Braziliaanse volk verwacht het eigenlijk niks meer en niks minder als de wereldtitel. Zou het er altijd misrin? Daar ik nog uit de hoorn rinnen kennen? Nou ja, het is nu natuurlijk een mooie aanleiding van de problemen die er natuurlijk wel binnen. Dat je dagelijks op televisie en heus net overal en heus net bij iedereen. Maar die problemen die binnen natuurlijk. En voetbal is dan een mooie uitlaatklep voor mij. Maar als ze er nou in de 8e finale uitgaan en het toernooi wordt het nog 2 weken of 2 hele weken. Ik mag het nog zien wat er dan gebeurt. Ja, we gaan even naar Jereveen. Nog even heel kwart een versissing. Nederland-Spanje, wat wordt het? Joen? Ja? Leaguespel. Het is Joen, hè? Ja, leaguespel, dat vind ik goed. Leaguespel? 1-1 Tro Robben in de laatste minuut. Laatste minuut Arjen Robben. Nou, kijk eens aan. We gaan even naar het Abelense stadion in Jereveen. Bij de opening van de Special Olympics. Als het goed is, hebben we daar een livestream. Dit zijn de eerste supporters die het al staan te springen. En volgens mij is dan de openingsceremonie nou echt los. Daar komen de sporters, meer dan de voetballers. Zeg het maar aan, dit zijn de kanonnen. Ja, daar zijn de korfballers, daarachter. Daarachter zijn de korfballers? Ja. Dit is de openingsceremonie, dus nou live beelden ben dit dus nou vanuit het Abelense stadion. Ik Advento rint dan bij het publiek deel. De drum en show fanfare uit Snits. En dit gaat nog wel even terug. Volgens mij nog grote artiesten die daar nog optreden zullen. Het ziet er gezellig uit, heren. Ja, toch? Mooi om te zien hoeveel de willen had ik heb. Want daar gaat het uiteindelijk om willen. Het gaat je net om prestaties natuurlijk. Je wil altijd winnen als je speelt je door. Maar ik vind het vooral mooi hoeveel willen had die man en vrouwen, die jonge band. En dat is belangrijk. Ja, dat is fantastisch. Dat is de emotie, en vooral had ik praat over bijvoorbeeld syndroom van Down, die kan heel blied wezen als ze blied binnen. Dus ik kan niet zo verdrietelijk wezen als het echt triest is. En toen wie er een famke dat hier woon, nou geweldig en mooi. Maar toen ziet ze toch te goen, want ze vonden het zo sneu voor het orenfamke, want die hier dus verleen. Nou ja, dat soort emoties, dat vind ik heel bijzonder aan deze doelgroep. Dat is puur. Ja, dat is zo mooi, no? Dat is zo mooi. We gaan naar alle sportgeweld. Dan is het op vrede. Ik nog even tijd van het Oelejournaal, het onverprezen Oelejournaal. Deze week hebben de Oeltjes al zagrut dat ze erover denken om u te vleien. Maar ja, of dat slag het? In het oelehok komt Ian Piek erachter dat er filmen wordt. En dat zorgt voor een soort onrust bij de oeltjes. Deze held denkt er zelfs zo nij om het hok achter hem te litten. Om de boer rustig te houden, brengt men maar gauw een lietse moes. Maar na het eten bleven de oelen dropt wandelen. En dus held, dat blijkt toch meer een held op sokken te wezen. Maar dat geldt net voor deze beiden.
De held op sokken. Heren, tiegetank van je komst. We zijn er alweer terug in. Nog even in je vraag, waar wordt de wereldkampioen? Dat wil ik van een echte ziel, wil ik het graag weten. Nou, lid Brazilië het maar weten. Ja, lid om Brazilië. alle oeren te voorkomen. Ja, precies. Dan is de vrede in de wereld. Vrede in de wereld. En Do? Wat is Do? Nou ja, ze zullen net vrolijk van worden, maar ik denk dat Argentinië wint in Brazilië van Brazilië. Dan wordt het oorlog. Oh ja. Dan wordt het oorlog. Ja. Jongen. Heren, tiegetank, ontsafvier, nou daar, kunnen we zien naar het Frieske Nijs. Wij zijn een manje dan weer. En na een weekend hebben we alle dagen in Bient een soort omtinken van Oerol. Van nou, een goed weekend en ontmanje. Dag.